Hoog boven de samenvloeiing van de Céré en de Dordogne ligt het machtige Château de Castelnau. Dankzij deze ligging op de driehoekige afgeplatte top van de heuvel is het kasteel al van verre zichtbaar. Vanaf de omwalling hebben we een prachtig uitzicht op de wijde omgeving. In de verte ontwaren we ons vakantiedorpje Loubressac. Het kasteel is een goed voorbeeld van middeleeuwse militaire architectuur. Bijzonder is de staat van onderhoud van het kasteel. Zeker als we bedenken dat de burcht in de 18e eeuw niet meer dan een ruïne was. De operazanger Jean Mouliera wijdde zijn leven aan de restauratie van het kasteel. Hij stierf in 1932 en schonk het kasteel aan de Franse staat. Op het binnenhof van het kasteel kunnen we de verschillende bouwperiodes aflezen aan de kleur van het gesteente. Het rode gebouw was het woonverblijf van de kasteelheer en stamt uit de 12e eeuw. De gele kasteeltoren ernaast stamt uit het begin van de 13e eeuw. De kantelen en borstweringen stammen uit de 14e eeuw en de rest is uit latere periodes. In de 15e eeuw werden de binnenmuren en de toren wederom versterkt, met als gevolg dat de Engelsen er tijdens de 100-jarige oorlog niet in slaagden de burcht te nemen. Zoals met zoveel kastelen het geval was, nam in de 17e eeuw het belang van de woonfunctie toe. Men bouwde lange galerijen en plaatste ramen in muren en torens. De voorliefde van Jean Mouliera voor middeleeuwse religieuze kunst is overal voelbaar. Onder een van de galerijen is de verzameling beeldhouwkunst van Jean Mouliera tentoongesteld, waaronder 12e en 13e eeuwse kapitelen en een 15e eeuwse graflegging. Hier staan we in de voormalige middeleeuwse kapel van het kasteel.